de gangen maar in. Ja, ja, we moeten maar iets niet klaar werden. Volgende scoren hè, die jaren tijd. Ik ga even naar de bulk met een keer broeken. De jongen daar toch van de technologie, een programmeester die oors niks doen dan een scherpje en een beetje met vingertjes. En nou kun je uitleggen. Kan iedereen daar nou zo wil gezagen of komt het er al op aan? Nou, nee, elke nier mag net zaaien. Nee? Nee, dat is net vertrouwd. En dit is jouw ploeg? Ja, dit is jouw ploeg, ja. Ik doe met de rieuw erin achter bij jou. Nou, en zo maak je een beetje netjes met je nou. Ja, gewoon Friesen die sliepen uit sneuntmaas. Ja, maar heb ik het hier voor? Wie maakt dit en wie haakt nog een orenzagerij? Dus dan maak ik aan, ik ben net daar. Zie voor de houtkachel, hoor. Aha. Dus, dan moeten we hout komen ja, voor, dan voor moet de er hout kachel. komen en als we halen een dikke week honger vanwege de struierij al, ja. Geen vooral rond een week, maar hier rommel. Dus er is wat achter met hout? Nee, ik ren achter met een slieperij. Ze kunnen wel werken in Argeer. Ja, nee, maar zie toch het ik ergens voor. Hè? Het is gewoon mijn wat de lol ervan en nou ja, dan de gezelligheid, de sfeer, dat doet gewoon heel protten. Even nog eens een beetje zacht. Lekker precies. Het is in Argeer net een punt om even een zwikje man bij elkaar te krijgen voor zo'n put kleer te maken. Maar eens elke keer net. Altijd wel een man of 15, 20. En dan Freek die regelt dat, Freek Elsma. Ja. Nou, die gaat in één keer pedaal en had de 15 euro man. Ik kan hem ook, want hij komt achteruit. Ja. Nee, dat is mooi van het waar dat had in de stad. Ja, de stad mist gewoon maar oors. En iedereen kent iedereen en iedereen doet het wat voor iedereen. Ja, en hoeveel wil je er in totaal? Ik weet het niet, ik zeg. Je hebt er nooit teld. Ja, nog niet teld, nee. Maar een hulprot. Ja, maar je stond denk ik mijn ook wel een 50 wilde. Ja. En jouw jaren bij de ploeg takkensmieters? Ja, dat kan je wel zitten. Ja, ik doe ook een beetje voor Freek, maar zo. Vroeger zitten we achter een vrouw, joh. En nu ben ik 64. En nou zie je hem te wilgen knappen. En nu zijn we te willen geknapt. Nou mooi toch, dat het zo kan. Het is 18 gymnastiek dit, hè? En dan met Luis weten we even uit. Om het hier een jaarlijks ritueel en we hebben nog wat meer wilden hier. Want ja, die knot wil je in stand houden. Dat heeft een heel grote waarde van de natuur. Ten eerste, je ziet hier weinig, dus dat is mooi. Maar het loopt ook wel een specifieke flora en fauna aan. Dus dat is juist wat van beesten hier in leven, dat is prachtig. En daar doen we het voor. Houdt het wat, jongens? Ja hoor. We bieden gewoon even ontzettend. Ja. Van dat het stevig is. En rennen wij even een stikje erop. Net altijd 4. Nee. Ja, wie van je dwatter het meest? Hij. Maar hij, dat doet hij altijd. Hoe bedoel je? Ja. Nee, hij doet altijd de domste ding. Vertel. Nou, hij shoot ik al eens keer van de fiets af. Nee, ik leer niet naar de fiets. Ik laat. Nou, hij markeert Nick altijd. Dan slaat hij een bal, dan mist hij wel bijvoorbeeld. Nou, valt hij op een groendel. Oh, net altijd. Vinden we wel mooi. Ben je een beste maten van elkaar? Ja, we zijn wel vrienden. Ja. We zitten bij elkaar in de klasse. Je moet mooi op tijd leren, hè? Ja, het zien we Alven. Hoe kan dat? Ja, uitval. Ja, de wat uit. Toen heb ik hem even appt.
Vanavond kunnen we alleen maar naar boeten daar. Ja. Nou, sorry, ja. Gaan we naar boeten. En toen ben we weer in de gang. Heb je me wel eens wat ding uitje in de warp is? Oh, zo vaak. Soms wel, ja. Oh ja? Ja, Vertel bijltje lellen en ding verslepen uit de tuin. En ja, gewoon dat de hele tijd. Ding verslepen uit de tuin? Ja, vinden we mooi. Nou ja, hij doet Maarten, dat heb ik nog net in. Wat heeft Maarten nou uithalen dan? Ja, we gaan altijd met een hele groep. Geven we Maarten naar terug het dorp. En dan doen we gewoon van die spullen, die tuinspullen. Die verslepen we dan van de ene kant naar de andere kant van de tuin. En ja, ratsies deel gooien. Je bent nu 12 hier. Ja. Toen had 10 je erbij optellen, ben je 22. Wat voor man heb je dan van je steen? Weet niet. Weet ik niet. Beste jongens. Maar wat zullen die beste jongens worden? Weet niet. Nee, weet ik nog niet. Ik heb net toe gepraktikeerd.